is van ons, is van ons. Schaal die is van ons. Helemaal naar de kloten. Helemaal naar de kloten. Zelf lekker rustig achter in de bus? Ja, ik zit lekker. Ja, ik heb even, het eerste uur was ik wel even knallen, even gillen, gek doen. Maar nu ben ik vrij kapot hoor. Na de wedstrijd, 90 minuten in de benen en daarna nog half uur in de weer gerend. Dus nee, het was echt, ja, het is echt mooi, het is niet normaal. Dus straks nog even de supporters, dus even uitrusten, dan kunnen we daar ook weer tegenaan. Het is natuurlijk fantastisch. We hebben historie geschreven, dus ja, het is echt fantastisch. En, straks hebben we nog feest in het stadion, dus het is wel even leuk. Nou, jij als uit de jeugdopleiding van Cambuur kampioen worden, hoe mooi is dat? Ja, het is natuurlijk wel een droom. Toen ik vroeger in het stadion zat, droomde ik erover om ooit kampioen te worden. En als het eerste jaar in het profvoetbal gelijk lukt, dan is het natuurlijk een droom. Ja. Hier is dat feestje, hier is dat feestje, hier is dat feestje. Kampioenen, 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 kampioenen. Henk de Jong,